Ik zei naast de meneer die verantwoordelijk is voor de veiligheid om en in het stadion. Wat gebeurt hier eigenlijk achter, meneer? Ja, inderdaad. Wat hierachter gebeurt is eigenlijk dat we de sfeer van de show proberen hier alvast voor te bakken, om het zo maar te zeggen. Dat mensen alvast in de stemming komen met een biertje en de liedjes van Guus. Om dat verder in het stadion verder voor te zetten. Dus dat de show eigenlijk hier al begint. Ik heb voor de avond van mijn dromen mijn lucky shirt gespaard. En ik heb alles wat ik heb samen met jouw foto in mijn achter. Dames, jullie hebben allemaal een mooi shirtje aan, Guus 2016. Why? Wat is het verhaal? Zijn jullie een groepje? Wij gaan elk jaar, we zijn al bijna 7 jaar achter elkaar gegaan, dus we trekken ieder jaar een ander shirtje. Ieder jaar een nieuw shirtje, ja, dat is wel verstandig. Ja. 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 En wat is jullie absolute lievelingsliedje als groep? Vandaag. We zijn een familie. Ja! Laat je even horen voor de familie van Krevo! Yeah. Hoe is de sfeer hier? Ja, goed. Super gezellig. Ja. Maar jullie zijn wel lekker vroeg. Ja. Ja, we moeten een beetje warm draaien. Ja? Ja. Maar wel echt Brabanders, hoor ik. Ja. Dus jullie zijn een beetje opgegroeid met Guus? Ja, zeker. Ja. En wat is dan het liedje waar je het meest naar uitkijkt? Brabant. Echt, hè? Dat is gewoon voor iedereen toch het volgende. Ja, dat is echt.